Kan ik iets serieus misschien? Dan kan je lyrics. Ja? Ja. Ik heb het toch, hier gaan misschien eens een stukje reden. Dus als we nog eens die dan doen, was ons aardjes hier, dan was iets hier. Ja, dan zeggen we nog wat. Excuse. Kijk, dat is, ik heb hier lyrics geschreven in verband van school, meneer, nommerschap, album en zo. Die het gekomen toen die dag, toen in Bizale, op die boze eerste dag, boze eerste dag. En Savannah, dat is zo dat je, ja, dus we met elkaar gekomen en yes, die bosse gisteren trui weg. Verstaan je, dat type dag. En toen ik gedacht, maar kom ik schrijf daarover. Oké. Ik schrijf daarover en ik maak die subject maar nou verzet die bosse geesten. En dan heb ik lyrics schrijf ik, dus ik meestal, of deze daar doen, ik maak vocals, verstaan in verschillende flows, en maak het als een poetry of zo, of gospel rap, however. Maar dat gaan als voor. Die scholie manier op onze kinders, jongeren en mensen, als die dier, dit was released, zo vinnig, uit die put van die vier van Jal en voor oort vertel soos kinder. En het kreeg die verder dat beland in jezelf voor die beels als sinners. Nommerskap is een code, dit is een vriendskap van die dode, bij de koninkrijk van God is dit verboden. Dat is ganz goed, elke dag en nacht en mis gestiekerij, dat maakt merken en sloten. Die crime raakt net groter en sterker. But it's in the mind van die boze. En die duivel maakt het erger. Mensen, don't you think it's time to find Jesus Christ to open your eyes naar de hemelse poorten? And to refine your loten. For he is the true wine and not alcohol. That leads to crime for you to get involved to make you blind to fall. Wat is een gangster? Kijk wat maakt zatting van onze mensen. Die nommerskap is soos cancer. Daar is geen goeie wensen. Here maak op die hemelse vensters. Ons veg teen mekaar. Wanneer maak ons reg en bedaard soos 'n egpaar tot die dood ons skei. Kom ons spreek mekaar vry, sodat ons jaarting kan aanvaar en reg raak van ons net een pa wat ons pa en ma gemaak het. Onze Vader in die hemel, vandag wil ik vragen voor al die mensen op de aarde van u, kom nader in hierdie uur om op te staan teen die deur te veel bestaat en skade, kom ons breek af hierdie skeidsmuur. Wat die duivel deur ons verrig het in onze eie huise en plek en onze kinders, kom ons verset. Die bose geest en put it back to the devil's head van ons behoort aan die meeste. Dit collect die meeste van onze tyd, in die eerste geslag soos beeste. Waarmee hou ons vir ons bezig? God se keuse was om van God eerste te stel. Kijk wat doen die duivel met drugs. Dat is die beste zondige laks. Wat die duivel heeft om ons te connect. Dat is die duivelse plak. Zodat ons kan disconnect met die Heer. Hij heeft geen respect. Hij heeft geen vrede. Kom eens verzet zijn boze geest en reconnect met onze Arabi, onze leerder. Abba Vader, keer terug. Laat die licht in mijn hartse kamers kom. Van die geesten is een klomp. En ik weet niet hoe ons laten raak van hulle niet. Van dat is een eenmanszaak. En niet met vrienden niet. Dank je, Heer, je hebt me aangeraakt. Je hebt alles niet kon maken. En dit was voor niet. Yeah! Come on, guys! Come on, guys! Come on, guys! Hij is na, hè? Ja. En ons lijkt is niet. Ja, ja. Ik zou zeggen, als je ingeschreven wordt bij de competitie, hij heeft hem gewin. Hij heeft hem gewin. Hij heeft hem gewin. Maar spoken word of poetry of ja, hij is beautiful, mee, bro. Hij is goed gedaan. Ja, en baie mooie boodschap ook, baie mooie boodschap. So ja, guys, daar heet het van Tyron af, hij heet hem. Voor ons klaarmaak, met zo vinnig, niet vinnig gebeurd, wat gebeurt gevonden op die afgelopen paar weken, we staan een beetje op kids. Brad Jules, ik weet maar, deze man van die politiek, jullie kan ook jullie inzaal leven, guys. Hoe voel je man? Ik zoek nog hier die woorden waar die man gegooid het los. Is om maar straight in politics. Sorry. Gooi me vriend, gooi.